Vijf jaar verzetje. Nou, wie had je gedacht, hè? Vijf jaar verder. Toen lekker op zijn wilde doodsvrouwen niet in de Nederland. Het verzetje is ontstaan door de dorpsvisie van Vereniging Wildenboord. Daar hebben wij samen met hun een groep gerealiseerd. En dat was onze appgroep, ik weet niet of het niet er nog werd, de Bruggenbouwers. Ja, denk het wel, hè? Dat is heel lang geleden. Daarna is het een kerngroep geworden en toen zijn we begonnen met alles op te zetten. We begonnen aan een huiskamerproject en kregen van de gemeente ook een leefbaarheidsbudget. En eindelijk, het eerste geld was binnen. Maar waren we toch blij, hè? Dat we iets konden doen voor de mensen. Maar ik moet natuurlijk ook financiële middelen hebben. We moesten meer aan geld zien te komen. Dat hebben we gedaan via de bank, leefbaarheidsinitiatieven. We zien met vrijwilligers gaan oberen in Sint-Tunis. We hebben Pacuut meegeholpen, we hebben op stand gestaan, subsidies, alles wat maar iets binnen kon brengen, hebben we gedaan om toch tot een mooi potje te komen. En zo kwam alles weer op zijn pootjes terecht. Er werden vrijwilligers gezocht die bij de ochtend aanwezig konden zijn. En die vonden we ook en daar waren we heel blij mee. Na de onderhandelingen met het werkbestuur zijn we officieel geopend. Dit werd gedaan door een van de oudste inwoners, en dat was Marietje Salten, helaas overleden, en wethouder Erik van Daal. Op dinsdagmorgen 11 april zijn we gestart met draaien, elke week. In het begin draaiden we ook op de donderdagmorgen, maar daar was toen te weinig belangstelling voor. Toen zijn we overgegaan naar de workshops, elke donderdag. Tweede donderdagmorgen van de maand, die goed en druk bezocht wordt. Na een tijdje hebben we ook belangrijk voor ons een naam aan het verzetje gegeven, want dat was al het huiskamerproject. En toen is Piet Kremers, die onlangs ook overleden is, heeft de naam het verzetje verzonnen, waar wij een hele toepasselijke naam vonden. Toen zijn we ook overgegaan op een gegeven moment naar een stichting in 2021, hoop dat ik het goed zeg. We hebben al heel veel met elkaar kunnen soepen, spelletjes gedaan, gewandeld, we hebben gepuzzeld, sjoelen, koersballen, noem maar op. Allemaal samen met onze vrijwilligers. En die willen we dan ook heel erg bedanken. Ik heb even één ding vergeten, we hebben ook voor een duofiets. Oh, zo bijna vergeten. De duofiets die kun je lenen, zeg maar. En dan moet je je aanmelden bij Willy Willems. En dan welke dag deel. En dan kun je met jouw familie of vrienden of bekenden of een vrijwilliger kunnen rond gaan fietsen. Geheel gratis. Voor de verder rest wensen we jullie namens Deel Verzetje een hele gezellige, lekkere brunchstoel. Ja, het smaakt. Oh ja, ja. Lekker. Voor deze lunch. Deze jubileumlunch serveren wij voor jullie niet alleen Stan van de Kandelheid natuurlijk voor ontzettend zijn best gedaan. Hartstikke fijn. Maar wij hebben voor jullie nog iets speciaals meegebracht. Wij zullen voor jullie aanvullend aan dit reeds luxe buffet nog extra verse worst serveren. Ja. Dus... Lekker worstje. Dat was een lekker worstje. Zo. Ik zou zeggen, draai je maar. Hij mist al de eerste draai. Als je naar huis wilt, dan kan je Ja! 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 Ja!
als je niet, dan kan ik ook niet. Ja, het zijn wel veel mensen. Nog een keer.